je begon die leefde van Bruce Springsteen of begon het met de leefde van deze band? Nee, het begon met Bruce Springsteen. Toch wel, hè? Ja, voor het eerst, ik denk, Born in USA, dat wie 1984, toen ik zelf hier dus 10,5. Oké. En dat ben daar in uw huis. Dus ik moet zeggen, net via eigenlijk ontrouwd spul. Die nam het bandje mooi en dat kwam bij ons in een cassettedek. Ja, en dat ging we gisteren heen. Die jongen hier naast me, die hebben de eerst ondersteunen. Ja, en die is er begonnen terug te gitaar spelen. En ja, eigenlijk is de jongens hier, die zit meer in de muziek. Ik zong alleen maar. Maar die jongens die... Dat is ik vaak. Is ik vaak, maar goed. Ik doe die net nee. Nou, dat heb je gekregen. Hè? Daar ook niks wat over in. Maar, maar wij zijn wel ondersteunen. Deze band is wel ondersteunen door Bruce Springsteen. Dat zit er wel achter. Romeo and Juliet. Samson and Delilah. Oh baby, you can bear the love that didn't deny. Your words say split, but your words they lie. 'Cause when we kiss, oh, fire. Nee, dat doen we net. Nee? Nee, wij Is dat toch een beetje heiligschennis? Ja, nee, wij zijn echt wel dwaande met een theatertour om het verhaal van Springsteen en uw verhaal vooral te vertellen in Zeeland. De Vreunskip? En de Vreunskip, maar ik wat wij live mooi maken met mijn broers. Dat ben al het verhaal dat je op een paard bent. Ja. En zo hebben wij al uw verhaal en dat probeer je over te brengen naar de mensen. En dat slaagt dus redelijk de oude rond de 12 heel hier. Dus dat is zo mooi zwart. Ja, klinkt fantastisch, man. Goed, wat hast u mij maken met Bruce? Het is de rode draad door mijn leven, zeg maar. Ja, eigenlijk wel, ja. Is het een leuke anekdote? Ja, wij moeten beginnen. Nee, ja, het is met het cassettebandje van Volendriens begonnen. En er is iets in de muziek wat je pakt, het bloot bij je. En je wil alles van de man weten. Als je 10,5, 12, 13 bent, op een gegeven moment er live heen. Je begint gitaar te spelen terug Bruce. Bruce heeft mijn gitaar spelen leert, zeg ik altijd. En wie luistert en Shen, hoe doet er het?